du abused Kinder. So abused, so uncycle. Als hij macht, dan gaan gasten op, dan gaan Kinder, ze gaan goed niet zoeken voor de Kinder. Maar er wekken met de kinderen, die zoeken voor de kinderen, daarvoor gaan in bed. Die zoeken voor de kinderen, darf zich boeden. Die zoeken voor de kinderen, man krijgt het op venster. Die zoeken voor de kinderen, man speelt café, met gaan wekken met de kinderen. Wat wekken met de kinderen, dat is goed zoeken voor de kinderen. Dat is een gezinte zaak, dat hij vraagt naar boven, wie bist du bij nacht? Dat is een gezinte zaak. Dat hij vraagt, kom maar heim, was het een slechte zaak? Houd toch mooi, dat is toch du kranke mensen in gas. Wem draait dich? Wil je zich draaien met hem? Zoek maar niet voor z'n tien. Maar hoe zoek maar niet voor z'n tien? Schoi gaat einer zoekt maar, deze tien is. Ik ben toch nog niet ervan. Het probleem is die grenzen der wand jetzt. Weil die jonge kinderen trachten, ich bin erwachsen. Oesje, die trachten dan dat ik kan verstaan besser van dir? Ik ken het zo. Besser van mij. Die trachten dat ik verstaan besser van dir? Zoek met hem eens. Ich verstehe, ping, bis Gott zitten. So so schutz reden, so meine mit stappende Drusche. Nein, ich muss reden, aber tracht man Tata weiß schon alte Kracher, weiß steht sich mit sich. Na, Tata fängt aber nach wie du bist, komm mal heim. Komm mal heim. Tata kolter, Mama kolter, was machst du nicht wissen dich? Wie bist du jetzt? Wie bist du jetzt? Mit wem verbringst du jetzt? Ich chill jetzt mit Chawairam. Wo ist Chawairam? Wer Chawairam? Wenn die gehst du mal zu, geht nach Chawar helfen? Gehst doch ein bisschen nicht viel geht. Ein bisschen. Red doch nicht, ob es du gehst doch eine schwere Sache. Ein bisschen. Wer geht kicken auf dich? Wer geht trachten von dich? Na, komm mal nach Chawairam, weißt du, meine Eltern, lass dich auf, kolt, komm mal heim. Hij heeft een telefoon. Ik had de mama rieven. Hij heeft een telefoon. Ik heb een interessante zaak. Ik zeg op zijn liep. Zeg maar reddig met haar boger. Zeg maar reddig met haar. En ik weet niet, dat is redt met haar. Past snel met phone calls. Een shiva, een sorry man. Mama called me. Wauw. Maar komt het goed? Dat mama hij boven. Wauw. Sorry, ik kan over hem. Maar houdt hij met redden. Als hij met maar mama rief eraan. Aber gar schon in der Saat. Hat ein Gemann, sag mal, geladen reden zu mir, eine Kohl, der hat in der Tasche, wegen da war gekocht. Da war gekocht. Hij auf dem mit dem Telefon. Weil der Receiver hat anscheinend zu grießen geht morgen, ja, schon gefährlich. Nächste Woche schon geschmeichelt zu mir. Aber an die Stange an Hand, da war das schon rennen zu dir. Wie ist die gein? Schon morgen heim zu früh. Wie ist die 10?